even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de verloren zaten. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Kijkers van Kulturu TV, we zijn hier vandaag met mevrouw Melvers. Mevrouw Melvers is iemand die mensen in nood helpt en die moneykartas en dokterskaarten regelt. Ze is een sociale maatschappelijke werker. Mevrouw Melvers, hoe gaat het met u en hoe is het in de staat met deze moneykartas? Oh, odi alasma. Odi desranamang, dewa abaraliba. Misa taktu odi a regering. We want me want gide odi a regering. Want ik heb met jullie te doen hoor, echt waar. Ik maak me zorgen. Voor Amonicarta heb je Moskou, nou Amonicarta Tori Free, is dat de man zweeft zo'n alase, maar Amonicarta nego boom. Tide mi wat tak nanga afvallen, mi want tegen no like this man no hoor was poto. Amonicarta ne wakaboom. 2022 is ook nog niet uitbetaald. 2023 enkele mensen. Dit is maar voor binnenland. Dat na vanaf de regering, trouwens na 3 jaar, trouwens na 5e jaar in een kiesie. Van hem op doe, mijn sabi. Wat er wel is, dat we doen een evaluatie voor 2024. Dat ammonie echt klopt, omdat het zo is, maar dat lukt nog. O abaleis, en het is maar bellen, no? Dat we leggen het maar uit, om mijn money de moest kiezen. En in abisma, zijn money. Dus de verzekeringspasje, nee, sorry, aan de verzekeringspasje naar Basel. De abding pinpas, maar de nama vindt de money. Dat vind ik heel erg, omdat no was man een sapje is maar money de. Trouwens bij gona postpalbank schreef een fuga, postpalbank een tegen des maar no konja na mimoro. En wat blijkt? De man is zin des maar go naar gemeenelandsweg. Gemeenelandsweg, het is maar die systeem. Minister voor voor sociale zaken, het team, sabi, dit is maar die systeem. Het is duidelijk aangegeven dat dit maar moest kiezen de money. En gemeenelandsweg, en tegen dit maar de lik dit maar wat kan toelezen. Tegen dit maar ja, a money de maar in wachtip. We gaan doen even districten, je moest wachten. Dit maar money de. If bangitak a regel, minister voor sociale zaken is het aangegeven a regel, toch? Dan a uitvoering nou een probleem. Ieder man voeren uit de man die maar de money, dat klopt iets niet toch? Dat je tegen is, maar die man heeft een beperking, of zijn dochter heeft een beperking, gebruikt pufjes, is soms benauwd, die vader is zo radeloos, toch? Dat je tegen man te we sakako wanono we go na tapsi to sakako dat man kan de salukupe aan mijn money de is het kan helemaal niet. Dus daarom vraag ik me ook af aan de hand voor de man verhogen money toch? De man verhogen money hè? Ja. Verhoging voor elkaar een verhoging. De man pot beperking geloof ik voor 25 go naar 2750. Dus als je berekent aan money, dan naar 250. Toch? Dan vraag me zelf af op grond waarvan je verhoogt aan money. En de man hij verhoogt nog maar. In plaats dat de man want straks is er verkiezing rondaf. Jullie hebben een achterstand, soort verhoging. Rondaf. Maar je blijft maar zogenaamd verhogen. De president heeft zich weer belachelijk gemaakt om kenbaar te maken van ja, die scholieren krijgen 800. Bent u scholier? Jawel, ik ben er. Heeft naar 800. Dat wil zeggen, hij weet niet wat er gebeurt in het land.
En Samsa, na die man die zei dat hoe goed ze het hebben gedaan in Suriname de 5 jaar. Dat je geeft maar wat 800. Hij weet niet wat een kopie kost. Want als je kopieert in een bus, soms in wat extra studie, dan 800 niet bestaan moro. Dus ik zou vragen aan de president, hou je bezig met het afronden, want je hebt een groot gat financieel en ga geen verhogingen doen dat een lachertje is. 2750, 250 SNE. Als maar ze paya taxi voor dialyseer, omeni. Dus ik begrijp ze echt helemaal niet, dat na Monicarta. Er is geen controle, tapamoni, mi betakengba, en evaluatie mi en missie. Dus no de, ik moet uit een mofo schrijven voor de president, de vicepresident, de parlementariërs, in een assemblee, het volkshuis, dat meer lijkt op een rommelhuis, toch? Je moet gaan evalueren. Dat lukt nou om begin zo'n periode en jullie weten dat er een groot gat is. Wat los maar de kiesmoney. Ik ga even naar de minister van Financiën zegt, allemaal ik draag over. Ga je evalueren samen met de minister van Sociale Zaken. Hoe komt het dan dat je het krijgt en het wordt niet uitbesteed? Hoe komt het dat de inheemse naar de Maroon de kiesmoney voor 5 jaar? Dus ik begrijp waarover ik het heb, hè? Ja. En het is een afrondende fase zitten ze. Maar ze blijven maar klagen en blijven maar klagen. En alle problemen worden gegooid op de NDP. Ik ben hier voor een politieke partij. Ik ben hier om algemeen te praten. Jullie hebben het volk beloofd dat NDP, de Duweboom, wat doet die, wat doet dat, wat zo. Ga evalueren. Hebben we het werkelijk gedaan? Want als je evalueert, dan hou je je mond dicht voor takkie. Dat het is goed gegaan, dit is gedaan en zo. Jullie hebben het volk in een groot gat gezet. Suriname nu op het ogenblik is een, hoe zal ik het zeggen, een mijnveld. Is dat nou een mijnveld? Ja, mevrouw. Een mijnveld, nou, dit is dat hij toch, dat hij mij moet mijnen. Dat is Suriname nu op het ogenblik. Dan wil ik praten richting naar de nieuwe partijen die willen komen. Jullie horen niet thuis in dat mijnveld. We exploderen aan heel kondre. Een mijnveld moest desma, het is kota kan leggen fasi. Wins wat leggen man en waka, maar wat edewang, ze hebben kennis van zaken. Denk kan wijzen aan, zij kan poti voeten dat aan mij zoet. En ik zeg eerlijk, met tegen afvolk, met dat naar volk, is om met wat verkeerd besluit. En mij en taki, een regering die sowieso moet weg. Maar als we met zo'n verkeerd besluit, jullie voelen het allemaal, dan bestaat Suriname niet meer. Ik heb het al gezegd, het is een mijnveld. We hebben mensen gehad die stage hebben gelopen. We hebben mensen gehad die een amateurs zijn, naar amateurs draaien kondre. En zij geven aan voor amateurs draaien kondre. Omdat die president, Santoki Konsdong, aan de hand van een handeling had hij geen, hoe zal ik het zeggen, beleid. Wat heeft hij gedaan? Amal lekwang Hollandman Sakakom, maar Spencer. Taki dat herstel Sranang. Maar als je look sapsa ala see, heeft de president Santoki is niet nagegaan. Zij quiz Sranang voor herstelling. Je hebt het niet hersteld, je hebt het vernietigd. Je laat een buitenlander komen, dan hebben we Surinamers die het beleid beter kennen. Want Mark Spencer, Taki, dat die komt naar Sranang, dat go in de lade, dat als je documenten à la San City. Dus hij heeft die documenten gebruikt en heeft ze vertrapt. Want wat is gebeurd? Volksgezondheid. Zakka helemaal. Hij wist niet eens dat er inheemse hadden met Maroons.
dat ze daar een ander beleid hebben. Ik kan vrij praten. Ik heb een gesprek met hem gehad. Ik heb hem gevraagd van waka. Inheemse nangen de maar ontvangen. Dan later is in Kani, kom met uw beleid. Mij tak mij naar beleid. Mij op toevallig de stukken voor sociale zaken. Nou ja, aan het beleid, aan structuur voor Suriname. Toch? Ze hadden elkaar herstelplan. En ik heb de vakbondsleiders ook kwalijk genomen, omdat die herstelplan komt. President Santokhi heeft geen overleg gepleegd dat dit gaat gebeuren. Op dat document dat vraagt voor de vakbondsman tegen die dit gaat gebeuren. En een vakbondsman, dan ga je die dingen bekijken en je gaat bespreken en je haalt dingen af aan die niet kloppen. Dus daar is het nummer 1 al fout gegaan. En mijn potasali baka, even kijken hoor, mijn draaiing. Ja, dus dat wil ik aangeven, vooral het feit van Amonicarta. Amonicarta is begroot geworden, ja, maar binnen een begroting, Amonicarta is begroot geworden en los van dat dat politieke partijen en registreert maar voor koopkrachtversterking en registreert maar, dan ga je de mensen niet kunnen ondersteunen. Dan vergeet je niet de inheemse, dan vergeet je de Marondorpen. Dus ik vind het erg wat gebeurt met Amonicarta. Het is goed mis. Men vecht nu om zand te gooien erover. Maar in Afeti, op begane grond, en ja monere. Is sap om mijn money des mamos pai. Gim nog wat 500, gim wat lekker, gim wat soft. Dat moet je eerder. Dus dat gebeurt, de Bali-medewerkers zijn ook meegenomen in een corruptiesituatie van de hoge functionarissen van Suriname. Ik wil aangeven over bij armoede. Indien de maar evalueert, dan denk ik dat ze zullen stoppen om te zeggen de vorige regering. Ik zou me schamen om te zeggen de vorige regering. Ik zou eerlijk zijn en zeggen tegen het volk, Lukuno, mi be wat doen sani, toch, voor Luku, een vernietiging van NDP doen, want dat dit taki, toch, dat mi wat doen sani voor doen, maar nee, Fanning, alles was de vorige regering, de naam Luzu, de vorige regering waaronder de minister van Volksgezondheid. De minister van Volksgezondheid heeft zoveel vernietigd. Hij heeft een one-stop shop stopgezet. De zwangere vrouwen die makkelijk konden gaan, dat was gecreëerd door meneer Bouterse. Dat terwijl zwangere vrouwen gaan naar RGD poliewins aan de apkarta in moest jipping. Heeft het ook weggeveegd. En mijn best doen samenhanging. Hij dacht, ja, mijn vorige regering. Maar ik zeg, u bent getraumatiseerd. Ik ben hier voor vorige regering. Ik werd met dit jaar zoveel leg uit dat gebeurt no in het veld. En indien de man evalueert, dat de man sabi om een armoede te creëren. Om een leed te creëren. Er is geen huisvesting de. En dan wijs ik die mensen weer goed. If de man evalueert en de SAP evaluering. Die zie ik geef aan een armoedegrens voor Suriname. Een armoedegrens voor de sociaal zwakkeren. Ze vandaag aan de dag die kies money ete. Een armoedegrens waardoor een paar kinderbijslag. Dus mannen bij drezen. Want soms denken ze dat kinderbijslag is gaan naar papa's. Af en toe is het wel nodig. Toch, die kinderen hebben recht op. Maar er is zoveel leed. Ze kunnen niet evalueren. Ik heb begrepen, er zijn rolstoelen gekomen. En onze president is zo geweldig. En hij geeft aan, ik heb rolstoelen laten komen voor het volk, tussen haakjes. Dan zou ik de president vragen, samen met minister van Volksgezondheid, gaan jullie evalueren? Ik denk anders. Net als Bobby Merkie Moroboeng zeg ik nee, geef gezonde voeding aan die moeder. Dan kunnen we praten erover.
Een rolstoel geven wil nog niet zeggen dat je een rolstoel geeft. Voorkom om een rolstoel te geven. Toch? En als je dat wil voorkomen, wil zeggen, een volksgezondheid moet stabiel. Maar nee, meneer Rabadin stroten de poli, de one-stop shop. Vandaag aan de dag, om mensen maar van een voetu, kotti. Om men beroerd te vinden plaats. Zijn die beroerd te vinden plaats? Dan ga ik weer naar sociale zaken. Die mensen sturen de mensen van links naar rechts. Dan gaat zo. Niemand weet of die vrouw diabetes. Niemand weet of die vrouw bloeddrukpatiënt is. En die vrouw stort in elkaar en wordt opgenomen met beroerte. Dus de gezondheidszorg heeft deze regering die zegt dat ze goed hebben gewerkt. Jullie hebben het vernietigd. Ik zou vragen aan de regering. Stop nu om aan het volk te zeggen de vorige regering. Jullie hebben 5 jaar de kans gehad. Want jullie hebben die mensen beloofd. Hoe beloofd is maar. Dat wordt Doesani. Toch? Dat begin leg de man. Wees eerlijk en kom je verontschuldiging aanbieden naar het volk. Tegen het volk dat lukken die misdong. Dan zie je dat, hey, money day, family and friends. Mi begin lukken mijn brada, mijn sa, mi begin lukken mijn vrouw. Wees eerlijk naar het volk. Toch? Maar jullie blijven maar jokken en steeds jokken. Waarom ik het ook zeg over dit. Dit geeft aan dat onze bouw. Omdat dit is maar actie van verzekeringspasje. Dat je hier dat dit man net Taiwan osso. De meita in wamchin salon osso. Wamchin kade wan man. Op wan kabada maken tot 3 delen. Dus naar chin osso. Toch? En dat is ook dat deze man worden afgewezen. Bij mij niet. Want ik ga ze bespreken en bepleiten bij het uitvoeringsorgaan. Lijkt de verstand dat undena seranang. Wat is het? Tidema actie EBS en SWM kwitantie. De mannen maar leggen EBS en SWM kwitantie zijn de. De kan iemand 10 vierkant of zo. Zijn eigenaar met in elkaar en hij is huurder. En de man heeft vertikt voor die huurkwitantie. Dat staat ook hier. En dan worden die mensen afgewezen. Bij mij niet. Ze worden niet afgewezen. Want ik ga het bespreken. En ik zeg, gaan jullie huisbezoek doen. Voor Luku van Desma Etang. Dus daar geeft al aan dat een situatie sa armoede sa Sranang. Sranang die wat bigi armoede. En des massa reken de jompo chasma na strati. Wat op een politieke partij. Ik zou vragen van luister, jompo, toch? Ik ben ook een leerling geweest van meneer, hoe heet hij weer, Grep, vakbondsvrouw, Grep. Een echte vakbondsvrouw zit hier. Ja, en dat chow men man, dan gaat de man zeggen, hij benadeelt. U mag het weten, wat vakbond, omdat mi taki, atjami na pers, mi tak toe, de chami ga rechter. Dus ze zijn slappelingen, toch? En toen had je meneer Snijders. Ik ging vaak met hem op pad. We werden getraind. Dat vandaag aan de dag dat we vrij kunnen praten. We kunnen vrij praten. We hebben inzichten van Saib Sadjazo. Toch? Dan, we geven aan over deze man op. Also, de verzekeringspasje, huisvesting, EBS, SWM. Dan een huurkwitantie kan men niet overleggen. En dat volgt me wat taki. No de, alamai lolong. Ik vraag jullie. 5 jaar langer, de man vernederen. 5 jaar langer. Want if man te vroeg, je knap naar sociale zaken. Naar Angriberi. En de man naar Bali. De Bali-medewerkers zijn nee, niet allemaal. Met sociale zaken heb ik een heel goede band. Wil je poesreven de wijkkantoren. Toch? Maar een paar nieuwe die niet weten wat dat het is. Mensen worden boos als ik het zeg. Toch? En benadeeld is maar. Toch? Die hebben de mensen pijn gedaan. Ze liggen bij de vleet. Ze vragen veel geld bij de vleet. En de mensen zijn vernederd geworden. Ook de VP heeft de mensen vernederd. Volk met tak na ontide. Ook onkiesvernedering. Want je vroeger we knap drapen, sociale zaken die nou trasi, de je gona AVP, ke knapu, begi, opi anu en begi money.
Begi money want taki dat sociale zaken niet functioneert. Waar dat enough go drapen. En dat hij leek ook knap te laten, dan gaat hij via de achtertrap weg. Jullie zijn ook vernederd geworden. Maar wat tak na volk, evalueer je schreefie. Voor zo met een stap dat je want pot desmadisi. Deze mensen hebben geen kans meer. Samuel geeft aan over een... Moko even naar een babyvoeding is ook armoede. Want situatie vindt plaats, de mama, Sadena Saskia, donc Kisa Boskopo. Kom nu kom je bij pot Saskia's nummer. Saskia een nummer naar 865-6670. 865-6670. En één overzicht staat er gebeurd. Wat is gebeurd? In de maand, dat is december, dicht bij 5, 6 december. Dan een voeding verstrekt, die de zwanger, mama. En wat is er? Mi hoop, mi abing, mi hoop, mi abing, mi hoop, mi abing, mi brimina abing. Dan je doet een registratie. Dus stel een vrouw, actie dat er karta en als zwanger, dan later een actie karta voor hem 10, die kies alleen het nummer voor Saskia. Saskia, ik doe een link. De link dat hij zendt die RGD, dat kan komen in aanmerking. En dat is gelijk in ons systeem. In een app. Dus zodoende we kiezen de Boskopo. Wat is gaan gebeuren? Ik wil ook aangeven dat we los maar registreren, maar dan kies feedback. Dat is maar een pikkie ding. Maar dat is maar registreren. In de maand december is er voeding verstrekt. Bepaalde RGD biedt je probleem deel, waaronder wel gelegen. Je hebt latour, je hebt uitvlucht. Dit dat vanwege het feit dat RGD een project aan of RGD, maar de actie RGD voor ondersteun voor zeer afvoeding. Bij wel gelegen, dus maar melden je aan, maar de apotheek die was altijd gesloten. De mensen zijn niet aan bod gekomen. Later meer een maand verlenging. Ze hebben 2 keer een week, sorry. Ze hebben 2 keer verlengd met een week. Toen lees je de man verlengd naar een wiki. Dan toch desmalig kies de merkie dat de man dacht oké, dan de man stop. Dus de man ook kies merkie morgen. December, de man verlengen naar een wiki, dat we taki de man go in een januari. De man verlengen bakken naar een wiki, de man tan in een januari. Januari des man een kiesvoeding. Februari des man een kiesvoeding. En maart de man een kiesvoeding. Maar want tak naar de vrouw, dat die bij de bakken naar de directeur voor volksgezondheid. En me stel voor, want minister, directeur taki, des man moest go tap app. Dus dit kon je dus maar, hè. En ik heb vandaag gevraagd, ik zeg, zou het niet verstandig zijn dat je actie uitvlucht, want daar ben je een situatie deel. Accidents maar een registratielijst, dat je inzet naar een overzicht, zomaar melden de aan naar zomaar kiesvoeding, zomaar moest kiesvoeding eten. Dus als je als secretaresse, dat een melding, volgens mij moet je als secretaresse, niet vergeten dat je moet met contact naar een RGD voor Sani. Dat dus man kan kiezen money. Ik wil even gaan naar wat informatie mee wangi, want dat neemt toe. Wallo problemen in vinden plaats vanwege onwetendheid. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de verloren zaken. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Jullie worden afgewezen vanwege onwetendheid. En dit is zo bijvoorbeeld, if je actie want kaarten aan en je moet spot ABS SWM, maar je tana mungo of sipaliwini en je komt in een foto voor contact naar isa of je brada of een familie, naar gijs vlijt, die je kan take ABS SWM
voor geestvlijt. Want CBB na sabida. Je na sipaliwini. Dus als je dat je na sipaliwini, dat eigenlijk amor makkelijk voor die UNO, want jullie hebben geen licht en water. Meestal die man dat is in zo'n ID-kaart. Toch? En ook verwijzing voor de man. Indien je tana wel gelegen en ik ga naar geestvlijt en je doet verhuizing en je actie want kaarta die mispota adres voor wel gelegen. Als je pot naar geestvlijt, het systeem nooit herkennen want aan het drapen je tang. En dit is belangrijk. Indien je liep naar een man, concubinaat is erkend. Je mag liep naar een man, maar concubinaat, want taki, je liep naar een man of een vrouw samen zonder vertrouwen. Maar ook op zeggenschap toe, if je doet naar een juiste fasie. If me dena moon kontak Marowijnenstraat en me vind me Masra en me Masra dena Noord en me vrouw is ik naar me Masra naar Noord, maar me doe verhuizing. Sabo mensen wel lassie. Mama, zowel vrouw, zowel man. Omdat we man de 20 jaar de liep samen, toch? Dan de doe een verhuizing. Een vrouw dan 20 jaar naar een man. Dat een man kon dit. Maar dan nou wat begin money moest praten, een vrouw nog kiezen. Omdat een vrouw adres dit dan want praat en dat doe verhuizing. Ik hoor ik een concubinaat want taki. Des samen in het troon naar een man, maar je liep samen naar een man. Je wa also tap wa adres. If je liep samen naar een man en je doet verhuizen, je adres de naar je mama zegt. En je gaat naar man en also. En je liep naar een man, is heel belangrijk, want daar gaat veel mis. Dat je lassie. Dus zodra je verhuizing naar een man, doe een verhuizing. Want als je doet een verhuizing, je las voeren, je man kan je aanmerking voor wat losani en ook lantisani in een comfort. En dat me waan geef aan. Voor de ambtenaren, op een probleemgeval. En dat me wel leg uit dat de landman vooral, de man met de man tot onderdirecteur, naar een directeur, zonder een papier, maar geregeld via politiek. Maak jezelf. Maar dan frustreert man. Want man die we behalen aanba, een man moest kiezen BZV-kaarta. A siki. Een man moest kiezen BZV-kaarta. Zeg maar voor dat uit. Toch? Dan, een man kiest wel goedkeuring voor uitvoeringsorgaan. Lukovaasa is tot hier. Uitvoeringsorgaan die een man goedkeuring. Dat in het buiten. Dan nou, een goedkeuring. De man, ik go langa. Een goedkeuring. Je go naar SZF. Dat SZF ook go nou in het systeem. Dat SZF tegen een man. Je man kies wel land die kaarta van BZV-kaarta. Omdat je een ambtenaar. Dus je moet een loonstrook. En wat blijkt? 3 jaar lang aan man kies money. Die man moet zijn loonstrookje brengen. Hij heeft 3 jaar niet gehad. Onderzoek. We zijn samen naar een man. Soms een man naar een telefoon mee handel. Want die man is heel erg ziek. Toch? Dan gaan we naar onderwijs. En we lekker man taki samsa. Een man doet een biggie operatie. Toelezen, bij de was zit ook geval met een aan over zijn ego. Dat er opereren een man toelezen. Een man heeft een test. Dan een OD, wat ga je laten roepen, want je moet dan onderwijs, je verantwoording afleggen, je naar een man. Ze tegen man dat je hem kon jamoro. Ik kan daar ook. Een man is ziek, ik weet wat ziekte is. Toch? Je verwerkt het dat idee voor wansansa in een bende. Je begrijpt? Dan een werkgever of een werkplaats, dan mag accepteren. Met tegen de man toe. Een werkgever of een OD, een gelukkig man naar atozo. Alleen maar zitten en negativiteit. En wat is er? Die man is thuis gebleven. Maar, u ontdekt dat we vastlegging naar de, dat een man moest gaan, dat we ontslagbrief geven. Dus die man is nog ambtenaar.
Want SZF taki een loonstrook. Nou tak maar ontslag, dan moest kunnen een ontslagbrief. Die man heeft geen ontslagbrief. Die man heeft geen loonstrook. Toch? Van verder. Die man is ziek, betekent binnenlandse zaken wel. Dat indien was aan sananga amang, we charaman atoso, maar op kosten van jullie. Dus we want tegen de ambtenaar, de wangzag unda osso, en teken schreef nou een enkele ontslagbrief. En dan mij eist dat u actie ontslag. De man moest die ontslag op grond waarvan. De man tak toen zijn voorzieke brief met dat komt zijn man naar keuring. Er is een procedure, alles is vastgelegd in een wet, als je het wet moet noemen, van Suriname. En, dus dat wil ik die mensen aangeven. Ik heb ook duidelijk gezegd voor mij. En, ik luister naar de minister van Financiën. Minister van Financiën gaat ook evalueren, want we kadens maar ghetto. Maar jullie hebben zoveel schulden te geven aan die mensen. Minister weet het, er is hier, hij heeft zoveel gesproken, maar ze hebben, het volk moeten ze zelf uitbetalen. Er is hier een brief, ik loop al een hele tijd ermee, dat geld zou uitbetaald worden 4 maart 2021, aan Orujari. Dus eigenlijk komt er rente bij kijken. Die dingen moeten jullie nu gaan evalueren. Wat hebben jullie gemist met opzet of zonder opzet, meneer Sabi? Toch? Die dingen moeten jullie evalueren. Jullie moeten niet meer evalueren. NDP, wat heeft NDP achtergelaten? Jullie moeten gaan evalueren. Wat heeft NDP achtergelaten? En wat hebben we gedaan voor het volk? Maar jullie hebben het volk verarmd. Een president die kenbaar maakt, heeft dat geld gespaard voor die mensen. Dus man kiest Amonicarta. Ze hebben het volk met tak naar een volk. Wat tak naar een volk? Hoe gebruik je ik denk dat we op een alla lezen. En we leggen uit alla money aan de money. Alla money aan de money. We leggen uit no negativiteit lie. Ons schrijft echi naar de beelden zijn mij sorry om een bonanza de. Ik zou niet zeggen, want bonanza is geen cultuur. Cultuur is iets moois. Maar dat de mij kies wind in de zand dat die toch is negativiteit. Om arm omtje, een longona van propaganda. Tegen mij met propaganda, want we vinden wat money. Alla money, ano money. Hoor je op onder je oksel, loop je op in brasa je op tegen je dat je lobby wat negativiteit lie in een kondre. En dan wil ik ook zeggen, ik mag het zeggen, ze hebben mijn hart laten werken. Maar tegen volk, jullie zijn vernederd geworden. Ook mevrouw Melgers is vernederd geworden. Mevrouw Melgers heeft 5 jaar gelopen voor jullie. Anderen heb ik in mijn auto gezet. Ik zeg niet dat ik trots ben, maar die mensen moeten het weten. En ze hebben ons vernederd. En ik wil het zeggen aan het volkbuurt, of de buurten. Wij zijn nu de sterke arm. Nu hebben ze ons nodig. Wij zijn de sterke arm. De long, de brasipchin, de bosipchin, de alasotsan, de meki, waar los sensatie trouwens, bosisu. Ik ken dat niet in Suriname. Laten we volksbuurten blijven, omdat ik weet, bij een volksbuurt, de man kan een ghetto, maar in een volksbuurt hebben we liefde en saamhorigheid. Unololong take money. Jullie, deze regering mogen jullie weghalen. Ze hebben het land gemaakt tot een mijn. En wat is er? If you ne sap, if we leggen man ne sap, bij mijnen de awaka explodeert. En if you take the nieuws maar, sa het hoogste woord. Die man is dom, lekker volksje. Deze man is dom, schrijft ete, onderling, dat is mijn fitty. Daar willen ze die niet hebben, daar willen ze dat hebben. Volk, dat omoshi dat de man in de kunu. Iemand doet wat aan tegen deze man, we doen maar onderling met fitty. Toch, volk de man, de man is de bezig naar een macht. Wat is dan een macht, dat de kwijzoen baga, dat dicht bij de verkiezing, dat de long en begonnen. Laten wij als volk tonen dat wij de sterke arm zijn van het land. En laten we ze ophoepelen. Ik zeg ook van, ik heb geobserveerd hoor.
Ik heb geobserveerd, ik heb gewerkt. Ik ben vaak uit het assemblee weggehaald. Het oppositie coalitie en meneer B mocht allemaal op het dak gaan zitten. Toch? Ze hebben niet naar me geluisterd. En ik kies voor Jenny Simons. Ik wil zeggen aan het volk, kies een vrouw, kies voor Jenny Simons. En waarom zou u zeggen dat u voor Jenny Simons kiest? Waarom? Ik heb het aangehaald net. Ik heb gewerkt. Ik heb gewerkt met parlementariërs. Het is maar daar no toe. Dat mijn apping, mijn appdienstmaak voor zoeken hulp. Alle mensen, parlementariërs, hebben knieverzakking of knieverzwakking. Wat de zwakkie, de kindi, dus dat wil ik de naam niet. Toch? Ik vraag, je hebt wel meneer Mohab Ali, hij is arts. Dus wat medisch aangaat, was hij altijd stand-by. En hij zei altijd, u mag me elk moment bellen. Maar wat het financiële aangaat, dan stuur ik een bericht en aandacht dat aan Abi. Aan het dag, ik zit niet in de regering, hou het vol. Het is niet iets van nu hoor. Nu maak ik het bekend. Het is niet iets van nu. Ja, wat is er met die dame? Wat kan ik doen of zo? Of even op one case. Wat, weet u toch? En zo heeft ze gewerkt. Ik weet niet hoe men er ziet. Ik bekijk dingen anders, want die mevrouw kan lief praten. Want hoe ik hier ben, praat ik lief. Maar de trasma sap, de traf is die vooral even joko. Men yami la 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 la. Ja, omdat wanneer je job breng je zoveel leed. Kijk, het volk heeft, de regering heeft gelogen voor het volk. Kijk zoveel leed, kijk zoveel pijn. Kijk hoeveel moeder en kind sterfte. Amputatie. Kinderen kunnen niet naar het buitenland. Zoveel leed is er door leugens, omdat men niet de waarheid spreekt. Bij haar, ik heb ook gewerkt toen ze voorzitter was bij DNA. En daarom ging ik zo vaak naar DNA. Omdat ik weet dat DNA maatschappelijk werkers hebben. Ik heb nooit mevrouw Jenny Simons gezien. Wanneer ik ga, ging ik naar die ene mevrouw weer, Vigeland Zoen. En je had ook een andere heer. En men pot dat probleem tapat tafra. En men accepteerde het, want we werden teruggebeld. Toch? Ook bij de First Lady. Toch? Allemaal hadden een maatschappelijk werker. Nergens heb je meer een maatschappelijk werker. Ik denk maar bij een maatschappelijk werker, denk ik. Nou, ik weet niet of ze denken, want die mensen luisteren niet. Ze hebben hun eigen macht in handen. Toch? En iemand zei me gisteren, ik moet me zeggen hoor, als ik over de limiet ben. Iemand zei me gisteren over, ja, een pakkettensysteem moest lossen. Met echt zo'n pakkettensysteem moest lossen. Is dat een sociale zaken, toch? Jawel. Nee, Lansi Grong, dat ben ik geboren in. Toch? Lansi Grong, bij de man met kangetek, Alesi Bacho, zo met die Tebe Nyakade, grandma verteri, Te Nyawang, Bacho, Moksalesi, Yabisuku, tandenstoken bij de Naswar, Tiki Eteki, Hopoer, want zoveel zit in je mond. Toch? We hadden het. Toen hadden we Bruma, sis. Dus er is altijd een vangnet om deze sociale mensen op te vangen, om ze te helpen. Een pakketsysteem was er ook bij een NDP. Toen had je mevrouw Polak. En daarna had je meneer Missy Kaba. Waar ze pakketten verstrekten aan de mensen. Een soort pakket. De sociaal zwakkeren, op het moment dat die potting als beperking, je kon gelijk dat alles in een pakket. Wat situatie ben je, wat vrouw kon, kies een kaarta, wat verzekeringspasje akkoord, dat er horing. Dat er tegen dat lukken no juno, maar kwemoro. Dat alibemchi en wana osu na tapsi. Nyana de drie de. Dat zoals maar, dat je gewoon naar een vangnet, niet een vangnet van meneer Santoki hoor. Is niet een vangnet van meneer Santoki. Je gaat naar een vangnet, dan je zitting, die een familie, dat een familie kan kiezen. Dus er zijn zoveel mogelijkheden. Maar men heeft het vertrapt. Men wist niet eens dat het er was, geloof ik. Want als ik met mijn stukken loop, zeggen ze altijd, mag ik die documenten zien. En die mensen van Holland wil ik ook voorhouden, met alle respect. Jullie hebben ook een voedselbank, dus jullie weten waarover het gaat.
dat er moet worden van pakketten is niet iets van Suriname. Er is altijd een backup om de sociaal zwakkeren op te vangen. Om de sociaal zwakkeren op te vangen. Ik wil ook vragen van u uit naar de minister. Misschien moeten we een brief schrijven, maar dit mag niet beantwoord. We willen met de gemeenschapswerkers en met de regering, zowel met hun adviseurs, de commissies, willen we aan tafel gaan zitten. Dat zij ons, het volk, wij vragen dat. Jullie mogen ons voordragen. Toch? Zij geven aan hoe goed het is gegaan. En wij geven aan wat wij hebben nog steeds moeten ondervinden. Ik weet niet, ik hoop dat men zegt van ja. Dan kan het volk zien van wat men... Want men weet niet wat men teweeg heeft gebracht. Men is in een fantasy island. Zelfs een psycholoog gaan ze niet kunnen begeleiden. Wanneer ik luister naar een meneer Joggi. Toch? Ja, we hebben goed werk verricht. Jullie hebben niks verricht. Jullie hebben jezelf verrijkt. En friend en family, je hebben het volk verarmd. En door verarmding. En mensen, het volk van Suriname, we weten dat we honger hebben. Hou het nog even vol, maar laat mensen geen misbruik van jullie maken. Dan gaan alle speculeren mannen met misbruik. Nou gestem omdat u loopt mevrouw Melchers. U moet zoeken samen mevrouw Melchers kan chatten weegio. Toch? Of mevrouw Melchers nee tante of to mensen nee sa. Tedes dong de vergiet dat je aan niks de psa hier rijden ze met loeien de sirene. Dus men stap of naar helikopter door abi. En dan gaan die jonge mannen die denken dat die de Chades maar naar straat dat ze er al zijn, wil ik vragen, gaan jullie in een politieke partij waar ze jullie kunnen begeleiden en ondersteunen? Want we hebben genoeg hoe je dat weer, die man stagiaires gehad. En dat wil ik het volk aangeven. Ik wil aangeven van vooral atori voor concubinaat leven samen libinanga amang. Omdat merk op dat walomang en lassie vanwege het feit dat die sabi dat if je liep naar een man, dat je moest doen verhuizing naar een man. Concubinaat is erkend, maar je liep samen naar een man zonder vertrouwen, dat wang adres. Dat wil ik meegeven. En dan wil ik vragen aan sociale zaken. Jullie hebben de mensen verarmd, toch? Ze hebben IBS en SWM en huur kunnen ze niet betalen. Ze hebben een kleine afdakseltje. Niemand doet controle. En de mensen betalen soms euro, toch? En de huisbaas of de huurder, die wil niks afstaan, waardoor de mensen soms niet kunnen komen aan een verzekeringspasje. Dus dat wil ik aangeven. Ik wil zeggen, regering, ik weet niet of ik jullie moet bedanken, maar jullie zijn een eye-opener ook voor mij, hoor. Dat jullie hebben het volk misleid, laten we eerlijk zijn. Wees eerlijk naar het volk, ga naar het volk, ik denk dat ze gaan luisteren. Dan wanneer je zegt alles gaat goed, en dan kijk ik in mijn koelkast, of ik kijk in mijn kast, of ik kijk naar mijn kind, die hangerig zit, die honger heeft, toch? Hou het volk niet voor de gek. En ik heb u aangegeven van Jenny Simons, laat de vrouw komen. Wanneer de mannen daar zitten, dat de man rekenen dichtbij. Ik heb zoveel vernederingen van de mannen moeten incasseren voor het volk. Zoveel. Ik heb vrouw tappen voeten, dat ik heb geen mooie dingen gehoord, hoor. Dus ik zeg aan het volk, en ik vraag aan meneer, misschien mag ik het niet doen, maar ik wil het wel uiten. Want als er dingen gebeuren, ga ik het spijt hebben dat binnen takking. De voorganger, die zich ook heeft voorgedragen om een politieke partij op te richten, Rijmen, is meneer Rijmen geloof ik. Ik zou hem vragen, we gaan u nodig hebben. We gaan u nodig hebben om de mensen te troosten. Ze hebben u nu al nodig. Troosten in leed. In alles wat er is. En dan wil ik zeggen, Suriname is een mijnveld, zei ik. Hè? Ja. En we moeten waakzaam zijn. Ik geef het alleen maar aan. We rekenen dat we ook jumpen. We exploderen heel sranang kondring. Laat het iemand zijn. Ik denk dat ik me pura futu ja. Dat ik kan kies DC of ik kan koos. Wat maar kan
Sa denkwijze, inzicht naar dit. Inzicht naar dit in de regering die zie, toch? En als we iemand krijgen die niks kent en denkt gaat gaan vliegen om te onderhandelen. En je kent je land niet. Je weet niet dat je inheemse hebt in het land. En je weet niet dat je Marons hebt in het land. En belangrijk is hoe ze leven. Dan is het een groot probleem. Want die onderscheid moet men gaan maken. Een dorp, een inheemse dorp en de stad verschilt. En daarom hou ik niet van online. Online is niet voor die mensen. En ik wil zeggen tegen het volk. Om brazo strevi. Laten we zijn volksbuurt. Like Ulobu strevi, like Umbrazo strevi. Ja. En stem bewust. Stem op de vrouw. En die heet Jenny Simons. Grand Dani. Mevrouw Melvert, ik had ook wel een vraag voor u. Er is een video die rondgaat. Dat laatst een guard van de Postspaarbank een oudere man onhuiselijk behandeld. Hoe staat het daarmee? Dit heb ik al lang gezegd. Dit heb ik, vanaf deze regering heb ik aangegeven hoe de mensen onhuis worden behandeld. Toch? Ik zal maar zwijgen zelf. Want man de vrienden corona DNA. Oruman. Amantak. Maar zij de sami doet dat je vriend me zo. En daarom zeg ik, ze zijn vernederd geworden. Postpaarbank. Toch? Dus ik weet niet of het frustratie is. Maar de mensen zijn niet netjes naar de mensen toe. Het is bekend, ik heb het een paar, in al die beelden heb ik het gezegd. Die mensen worden onhuis behandeld. Waarom breng ik die mensen op straat? Waarom ben ik niet zichtbaar? Omdat ik de manier in melkers is mij tegen is, maar iwan baka melkers, toch? Dan was je of je kies een kaart. Dus ook stuur ik mensen naar bepaalde plaatsen, telefonisch werken we. En ik zeg onder Carmining. Is dat wat de Carmining? Tatori Fassi? Dan dacht ik kom eraan. Dat is na Carmining. Dan is het die hinderlijke vrouw. Ik ben geen hinderlijke vrouw. Laten we elkaar begrijpen. Dan kunnen we het werk doen. If de man met arki uno. Afvallen om ja maar door shifa de men ja money. Dus dat wil ik aangeven van een situatie. En wat u net heeft aangehaald. Het is bekend. Wat er ook is mensen. En dat is mijn probleem. Wanneer we fitten over anderen. Nu is er een situatie van HIV dat hoog is. Toch? De regering wist het. Want al die instellingen die dus waren, als de instellingen van de daklozen. Die man schroten, die man, dus laat ik je uit zo leed. Die jonge meisjes lopen rond en ze zijn mooie meisjes. Ze lopen rond, ze hebben geen houvast. Deze dames moeten bij iemand kunnen aankloppen om geholpen te worden. Als de moeders die geen babyvoeding hebben gehad, naar een plek moet gaan om te zeggen van luister, ik heb geen babyvoeding, dit en dat. Begrijp je? Dus dat is een motie. Oh, dat bedoel ik. U heeft het zelf aangehaald. Postpaarbank is geen grapje. Postpaarbank is geen grapje. Niet te ieder hoor. Niet te ieder. Toch? Maar de meeste van ze en de meeste zijn gezet door me put me zag, is een friend, family. Dus ik vind het jammer, maar ik ben toch blij. Hoeveel maanden hebben we nog te gaan? Want nog 2 maanden, dus er zijn een klein keukentje nu. Want we gaan die stekker weghalen. Ik zeg het nog een keer mensen, stemmen op een vrouw. De mannen begrijpen ons niet. Het is alleen met je schouders spelen en met je handen spelen. Hoe gewillig ze zijn voor jippie, toch? Maar stem op een vrouw. En waarom ik zeg Jenny Simons? Omdat zij kan precies weten, je moet er zien als een militair, die weet waar de mijnen zijn. Maar ze moet ook weten dat Unda ai, we look toe. Want daarom gaat mevrouw Melgers in geen enkel, mevrouw Melgers blijft voor de sociaal zwakker, want is Jenny Simons doen we verkeerd, Sani. Gaan we het ook zeggen, maar nee, we praten niet negatief, we blijven positief. Dus dat vraag ik aan het volk. En te wat tralies bakken, no de man die lange moneykaarten, niemand weet hoeveel geld ze in hun zak zetten, er is geen overzicht. Met actie de basja nanga de inheemse, hoe zin komt zou ook kiezen, dat we kan berekenen aan money, wordt ook niet gedaan. Dus ik weet niet wat er met z'n aan de hand is. Maar ja, dat is een we gaan ervoor.
Dank u wel, mevrouw Melgers. Kijkers, dat is mevrouw Melgers. Ik hoop dat u bent geïnformeerd en ik dank u voor het kijken. Hier van Kurban van Cultuur TV. Ik zie u bij het volgende. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hoor no plo, tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Coronaband en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Mr. Pebble Banger.